Welkom bij het Fries kampioenschap vierleppen, tenminste de gearvetting daarvan. Voorwaar de live-uitsturing bij ons mist had, hebben we de wichtigste zaken nog even op een rietje gezet. En hier soort willen daarmee. Maar dit is de favoriet bij de Famkes. Het voor niks de Friese trui, jongen. En die pakt hier eens mee een vierde sprong de liering, hè. Bente Vlas, lid even zien waarom ze die trui om de schouders had. En achter op het bad wordt naar mijn kostuum. Wisse Broekstra zocht even nog Siede, want daar staat Jos Bethlehem. Waarvan is beiden het eerst? Nou, het wordt Wisse Broekstra. Tweede sprong van Wisse Broekstra op zijn thuisbatten. Ja, dit wordt heel wat beter. Ja, hier wordt even een afstand set. Oer de line van centimeter. En zo kennen we hem weer. De druk in het al. Dit is een heel mooi begin, maar niet maar voor mij, jongen. Deze jongeman is nog net klaar, jongen. Die zal hier nog verder willen. Ja. Maar dit is al een sprongje, maar kerst hem in principe al winnen, hè. Het goede nieuws voor u en voor de meesten thuis is dat we een hele mooie wedstrijd zullen. Wietse Nauta. De eerste junior, waardoor Wietse Nauta hier. Die gaat helemaal aan de top gedaan. Ja, ja. Oh, die springt de verzorger. Ja, denk ik. Ja. Jongen, op deze dij. Maar ik snap dat zit net te laag zien. Wietse Nauta, ik snap het net. Waarom stress die stok net helemaal op. Hij hier meter verder springen. Hij had er nooit zo heen gezitten. Ja, joh, maar hij met die hand op de top is gestrekt eruit. Maar dan heeft hij nooit zo heen zitten, had dan schrikken je ervan. Ja, en ik weet het, hij is eerst in junior. Maar hier nog zo volle jongetje meter 12 bij de junioren. Een dik nijverzorger van Wietse Nauta en hij staat op 1. Anneke Broersma, ja, de nummer 12 even op zide, ik in de eerste wol. En dit zoekt er aardig uit, hè? Dit zoekt er aardig beter uit. Ja, we gaan een nieuwe leider bij de vrouwen. Nou, de boer dus al, Koldermeter 74, maar krijgt even nog. En wat kan Isbrand Galema? Kan hij hem echt in dat geval? Ja, daar komt er hoor, hè? Hou hem niet op, jongen. Ja, dit is een hele mooie. Fantastisch. Dit is een hele mooie. Ik ga je een beetje brengen uit. Ja, dit is klasse, hè? Ik denk dat hij de liering neemt in de topklasse van ik zou jongen die je zou graag in die finale jongen. Er gebeurt altijd iets. Isbrand. Mooie beelden, jongens. Hij giet nog aardig briefje. Sure. Isbrand Galema, die keer verder dan een jongetje zone 50 van en dat betekent dat we nou in alle categorieën de deelnemers 3 keer hebben zien gaan. En dat we nou dus de finalisten op tekening kennen. En bij de Famkes zorgen we dat Bente Vlas als beste naar de finale gaat met die 14-34. Tirza Bosma, tredje 12-50 is daar de nummer 12. En in de finale Lisse van der Knaap, die mij straks het spits aanbiedt bij die tredje meter 24. Dit zijn de jongens die het dwaamatten. Wisse Broekstra, centimeter 20. Prima uitgangspositie. Rutger Haastra volgt op een meter 16-24. En Traije is Abeluk stedenhouder die mij die 15 meter 23 correct voorbluwt op Stefan Dauma. Die Traije jongens mij aansten uit Vjochtje wat de nieuwe Friese kampioen wordt bij de jongens. Dan de junioren. Het staat er echt. Wietse Nauta, eerste is junior. 19 meter 2. Prachtig naar persoonlijk record. Als laatste maar hij straks starten in de finale. De grote favoriet Freek Kramer zit erachter. 1866. En die andere grote favoriet, de oudere broer van Wietse, Jan Teerde Nauta, die gaat als derde mei naar de juniorenfinale. 1824. Rutger Piersma. Santje 80, Jetse Bokma 1671 en Sjugert Richtje maar al. Die matten hoop je dat het een andere keer beter gaat. Dus Anneke Broersma, ja die had ik 14-34 achter haar namen.
Giet hij mij een leiding in deze categorie. Start dus als laatste in de finale. Blijft voor op Akker Dijkstra, tredje 80. En Sigrid Bokma op het nipperke toch nog in die finale. In haar laatste sprong tredje 60. Wipt, drievoudig kampioen. Hiske Galema eruit. Dat zijn de drie finalisten straks. Maar Anneke Broersma maakt nog verder om Bente Vlas bij de Famkes van de haatprijs aan te houden. En dan de topklasse senioren. Ook een verrassende leider. Isbrand Galema, 85. Prima. Nart Bronsma daar vlak achter, 73. Hannes Carion, alve. Ook prima. Tevens Hopma, maar één sprong. 92. Hij liet zijn oren bij de sprong rennen in de hoop dat er dadelijk nog één keer vlammen kan in de finale. En Bobby Zwaagman leert hem als eerste Iers senior direct voor de topklasse finale. Prima prestatie bij 18 meter. 32. Abeluk, hij opent het finale. De finale. En dat gaat hem in dit geval nog net worden. Die heeft nog geen poging. Maar ik denk dat Abeluk, stedenhouder, op zich ik al redelijk tevreden is met zijn tweede plekje. En het feit dat de finale liep. En dat mooi ik. En dat zal dit vooral een schik wezen. Die hele lietse, leuke Lize van de Knaap. Dat megatalenten. Los maar, ja, dat zie je er net in deze keer. We hadden eerst een zien bij de jongens en bij de Famkes nou. En bij de topklasse staat klaar Bobby Zwaagman. Vlieden hier dus nog junior. En net samen een junior, want hij woon hier. Nou, eerste Iers topklosser. En voortnachts in die finale, maar zit er misschien nog wel meer in. Bobby Zwaagman, kinderen die stok eens een keer uitklimmen, want hij kan klimmen als de beste. Dat komt er. Jammer voor hem dat hij zijn uit koers gaat. Maar dit kinderen, hij kan saffenienig die pols helemaal uitklimmen. Dat moet al hier klappen. En het mooie met Bobby is, zolang het hij weet er is een 20 meter sprong. En ja, en hij giet zijn sprong terug, dan springt het 20 meter. Ja. Maar goed, dat giet er dus net. Zo simpel is dan ik weer. En dan houdt het maar een 18 meter. Houdt het op. In de jeugd had er zo verskate Nederlandse titels pakt. In de allerlaatste finale sprong. Dus schreeuwt Bobby Zwaagman nooit aan. Absoluut. Ik zit wel even voor de aardigheid te bekennen hoe lang het lieden is dat we net door de 20 meter gaan binnen op een FK. Nou, Safir is dan net, maar 2008 wie het Bart Helm altijd mijn jochetje 93 doe de zilveren pols nog. In 2008 wie dat ik best voor 4. Nou, ze had ik wel hut waard had die tijd. Ja, het was dus een hut, dat klopt. Maar goed, even ter illustratie. Ja, en bij de jongens, Rutger Haastra. De man van het voorseizoen. Die passeert waard terug, Wisse Broekstra. Kan hij hem hier revancheren? Kan hij de spanning verombrengen in de finale? Maar eerst de Famkes. Ja, je hebt Tirza. Oeh, jammer. Misleerde insprong. Moet natuurlijk ik al hier klappen. Mooie oude veertje 34. En die sprong dus volledig mislukt. En dan is het, ja, Rutger. Zwaar weer sprongen en die kreeg ze 16-24. Maar nu moet er naar een hele hoge afstand. Een dikke meter verder op naar de Santjes 20 van Wisse Broekstra. Hij kent het, maar dat er het dik. Eerste finale sprong van Rutger Haanstra. Hij pakt de hechte, hij pakt de kinderen maar jocht horen. Denk je dat even om. Hij kent het laatste eindje toch nog wat in koers, maar dit hier al een gevaarlijke poging. Ja, dit is lekker goed voor de wedstrijd. Want je keert net vol hoor. Insprong is prima. Shit dan ik van ja, gaat goed. Dan gaat hij hol omheen. En dan is het jammer dat er op het laatste moment toch Brigitte. Want dat kan net laaien, mooie centimeter springen. Maar hij biedt goed van de mouw, dat mag ik zo willen. En dan wil ik graag naar deze man. Ja. Tevens Hopma. In 2011 werd hij Fries kampioen. Blesseerd Oneliersk. Kan hij er nog één keer wat uitpersen? Tevens Hopma. Nee jongens, belangen nee net op derde punt. Ja, het zit erin natuurlijk. De loop is zo belangrijk voor de koers van de stok. Ja, het is een oordeel van niks, hem samen te zeggen. Dat is logisch. Het begruttetje gewoon. Je gunnen hem zag wel meer, maar ik vrees dat het eindoefening is van Tevens Hoekma. Rutger Haastra, 16 meter 27. Wisse Broekstra.
Schande. Maar als het net meer kent, dan kent het meer, dan is het net oors. Nee. Gelukkig had er in het verleden een keer een Friese titel op zijn namen skreun. Ja, dit is just aan het erin. Dit is eigenlijk alle titels had er wel. Ja, nee, precies. Houden we de jongens volgens mij. Ja, Bente Vlas, die shit natuurlijk dat het voor haar prima verint. En kan zij dan nou de genadeklap? Ja, dat is de vraag. Zeg iets, Bente. Net ik wat te volle risico nam in dit geval. En dat kon natuurlijk ik. En die gaat er toch kopje onder. En ik denk, Frederik, dat dit het laatste seizoen is van Bente bij de Famkes. Dat ze volgend jaar terugstroomt naar de Frali. En we zijn blij dat we dan zo'n talenten erbij krijgen. Want ik heb het goed drukken. Ja, laten we hopen dat ze terugzet. Groot talent. En nou is hier, ja, kan hij nooit de Friese trui van Wisse Broekstra. Kan die hier de wedstrijd nou al beslissen? Nee, net in deze sprong. Nou ja. Dus bloedt het door op een kier voor bijvoorbeeld een Rutger Haastra. Ja, hij houdt het door, dat is precies goed. Op een kier. En op zich stond je zo'n 20 als kampioensafstand is helemaal niks mis mooi. Is heel creërs. Hannes Carion begon die wedstrijd zo mooi met die nieuwtje in Alve. Toen zijn we nou, let het eens mooi opbouwen. Ja, er volgen een miersprong, er volgen een hele vreemde misgreep, Jelwijs de stok. Dus wat komt er nou? Nou ja, in ieder geval verder als vorig hier. Ja. Toen miste de finale. Toen zou je er misschien echt met te vol op focust op dat FK. Maar joh, het zit er in ieder geval bij. Treed in de wedstrijd. Hannes Carion kende nou de stok vol rug naar de andere kant komen. Nee, Hannes Carion die liet het oer aan zijn laatste sprong. Verbetert hem net en bloed voor eerst te redden. Te volle Trodiërmes, hè, met die sprong. Dat het te volle naar beneden gliert. En als zijn sprong net helemaal perfect is, dan is het over. Qua tapsprong. Hier 21 jaar dus deze Hannes Carion. Dat ik een beetje zien, naaidagen van zijn carrière. En natuurlijk prachtige titels al won. Waaronder één keer de zilveren pols als junior, hebben we dat net vergeten. Ja. In 2006. Ja, Sigrid Bokma. Weer een Friese trui. Als het wat worst, dan moest het noodwand, denk ik. Oost heeft nog wel in je sprong, maar dan wordt het echt een gok. Nou, dit lijkt het beter. Dit lijkt het stukken beter met Sigrid Bokma. Ja. En zij had dit even nodig. In haar allereerste finale sprong zet zij alles even recht. Waar is hier de beste? Nou, dat ben ik, zei Sigrid. Ik zal je hem even op scherp zetten. Ja. Zij verpulvert hier de eerste afstand en dit keer richting de 15 meter. Ja, op een linie van de 15, dus heel heeg in de 14. Zo knap hè, dat Sigrid die naar de eerste vrouw is hier direct de titel wint op. Ja, en wat de speaker hier op dit moment Troy houdt in natuurlijk weer. 14 meter 94 voor Sigrid Bokma. We hebben een nieuwe leider bij de vrouwen. Ja, met dit Akker en Anneke. En nou de broederstrijd bij de junioren. Ja, ik prachtig natuurlijk. Jan Teerde die het opboksen matje in zijn lietse broerke. Ja. Die een kopgroter is. Zullen we naar Jan Teerde auto? Ken Jan Teerde de spitaal direct spannend meisje? Ik denk het net, want hij komt er net lekker in. Voor 4, hè? Daar heb ik hier niks hoor. Maar hij hier voor het slipperke. Ja, slipperke bij die sprong en dan... Corrigeert het trouwens nog knap, ja, maar dan best eigenlijk de stok al kwijt. Ja. Ja, dit is echt zijn moment, hè, Nart. Eventueel is hij natuurlijk helemaal gelijk. Hij kent wachtje natuurlijk op zijn laatste sprong, maar hij zal het nou recht zetten willen. 4 uit de beste leerper dit seizoen. Nee. Hij weigert te volle. Nou, Isbrand. Ja. Wordt dit dan plotseling het toernooi van Isbrand Galema? Dit is toch verrassend, hè, wat hier gebeurt. Dit ik net toch. Ik denk... Hij stiert een glunder in op een schoon. Ja. Nart, wat gaat er mis? Ja, de stok stiert nog te 4. Ja, of door in te min, ik weet het net. Hij maar... krijgt net op de eerste. Nee. Man die toch een prachtige serie sprong. Jongetje 57, jongetje 73 en jongetje 23. Het heeft er niks op. Aldroegje en Reemeisje van de laatste sprong. Want het ken nog steeds van Nart Bronsma. Ja. Wat is het antwoord van Akka Dijkstra op die uithaal van Sigrid Bokma?
Ja, 14-94 is voor haar natuurlijk nog wel prima te beleven. Maar dan moet er klom worden. Dat gaat net vlug genoeg. Nee, Akker Dijkstra die maakt voorlopig nog even de lies aan. Op die uithaal van Sigrid Bokma. Ja, jullie zien, maar Frederik Kramer. Natuurlijk willen we niet zo. Die eerste springt en wint gewoon. Maar het komt er wel aan, deze Frederik Kramer. Die natuurlijk al een keer hier gewoon 4 niet de beste is. Isbrand Galema hier op de vaste batten. Op de middelste batten Freek Kramer. Beide heidenskipsters. En op de vierste batten Anneke Broersma. 3 kandidaten die het alle keer in de race binnen voor de haatprijs, die Friese titel. Dan deelt het echt een ticket. Dan kan je doorreizen. Maar dan moet dat eerst wel gebeuren. Hars even op de voeten, een beetje plakken. Broer Anne achter hem, die jouw signaal naar de polshouder, een beetje naar links, een beetje naar rechts. Pols maar even recht van de batten staan. En Isbrand, beetje te plak. Goh, wat een beelden. Dat is er net wend. Nee, het ik zelf natuurlijk nog net heel vaak hoe de 20 meter liep. Nee. Vreeg je mezelf al als het dit hier wel hoe de 20 meter liep het. Isbrand Galema. Ja, 20-42 is zijn beste seizoenprestatie. Dat weer hier in Weesum. En hij won er. Op 21 juli toen er won. Dus Isbrand Galema is zijn eerste finale sprong. Kan hij er nog meer uit persen? Ja. Hij klimt er nog mooi. Oeh, daar heb ik weer een misgreep. ja. Jongen, wat is dat dan toch? Binnen ze dan in de dag nog te 4 met de uitsprong dwaande of zo? Ja, misschien ook wel een stukje spanning. Hij leert namelijk ik een klimslag rennen om een perfecte uitsprong te maken. Dat op dit moment meer inzetten. Ja, hier meer inzetten. Ik denk dat dat een spanning daar wat maar te krijgen heeft. Freek Kramer zocht even Jonkenhem. Ja. Want daar zit Anneke Broersma. Waar gaat eerst? Het wordt Anneke Broersma die het als eerste gaat. Ja, het is een gentleman. Dames gaan voor. Anneke Broersma dan. Sprong dit hier als beste seizoenprestatie. 15-0 zo. De kans is er nou ook een aardig hard opmutten. En komt ze ik? Nee. Komt te kwart. Maar ik zei, is haar leidende positie. Vullen. Sigrid Bokma. En dan deze man. Het hele seizoen hield hij de beste. Net voor niks die trui om mijn schouders. Prachtig klassementsprong. Maar nou op nummer 2. Freek Kramer, kinderen. Je hebt allemaal een kans. En zelfs Freek Kramer kan dan de stok net opknippen. Jongen. Nee, hier komt hek druk op de steen. Ja. Wat is dat dan? Dat hij steeds te rap hoorgiet en wel heel veel sprint. Dat is ook niks verzezen. Maar ja, maar normaal gesproken is dat ik nog. Zij wint er een hele grote wedstrijd. Ja. Hij kriegt hem net stil en hij weet nooit via de marine sprong. Dan hoeft er maar iets mis te gaan. Het zult toch niet gebeuren dat Wietse Nauta, jongens. Dat zou een stunt wezen, hè? Nou, die zit op heel die bovenaan. Ja. In deze finale ronde wachten we even op de middelste batten. Daar moet nog 1 finalist in actie komen. Dat is Wietse Nauta. Die dat prachtige persoonlijke record liepte van 1902. Hier zullen we nog even naar Isbrand Galema. Wat zonde, ja. Helemaal mis. Ja, balen. Te gretig misschien wel. Ja. Want hij had een hele mooie uitsprong in Hoek. Ja, dat er ook. Maar je maakt die eerste sprong al, meidje. Hij liep onderuit naar de 20 meter. Maar ja, dat... Eerst nog ik nog even zijn burjonkje. Ze zijn in het heidenschip onheuselijk die al het was. Ja. Ik nog even oppeppen wil van jongen. De kerst het pad verdorie. Ze hebben een beleven. Maar ja, hoe ik ben of keer. Wietse Nauta dus voor de hier een FK wat voor hem redelijk dramatisch weer. De torenhoge favoriet. En die leert hem toen het zien van de bal eten. Hij sprong goed. Maar Jaren Wienstra sprong beter. En die kon er met de Friese jongenstitel van terug. En nou dit hier helemaal verrassend. Hij het in je wedstrijd won. Deze Wietse Nauta, maar dat is al een mooi schoftlien volgens mij. Zegt je mooie, won hij hier een wedstrijd in Weesum. Won in Weesum. Dat dan wel. Dus, maar dat weer hartstikke seizoen hier van ik zoek rechts, dat weer de tweede wedstrijd van het seizoen. Ja. Nou, Wietse. Dus het eerste op kop was ik dorst in deze sprong. Door Blues koprenner voorlopig, maar dan. Er komt nog 1 beslissende ronde. Wat bist er dichtbij? Bij een geweldige stunt, want dat soort wijze. Absoluut.
Kim Wietse nou dan nog een keer die stok zo mooi krijgen? Nee, hij gaat nou de hut. En dan hoef je eigenlijk geen energie verder te verspillen. Nee, het mag gebeuren in de allerlaatste ronde. En dat geldt eigenlijk voor alle categorieën. Het is absoluut nog net uitdienen. Het enige wat natuurlijk verloren is Sigrid Bokma. Hè? Ja. Die heeft de leidende positie genomen. Overigens, ik nog net heel overtuigend. Het ik meteen de zilveren pols nog in hebben zit. Als Bente Vlas gerade ding met dat straks bij de Famkes. Ja, de Vrouwelijksprijs. Lisse van de Knaap dus, die moet daar nog als eerste mee beginnen. En aan deze ronde gaan Silver de Witte. Bij Fidders is alles eigenlijk bleu zoals het weer. Het is nog steeds de meest genomen leerling die ik in de voorronde onder leerling stond. Maar het bloed, en dat maakt het toch wel een soort goed spannend. Want ik heb het Wilstra gewoon, het moet verder, het ken ik verder, waarom nog in 20 meter. Maar omdat het zo dicht bij elkaar luidt, bloedt het wel uitermate boeiend. Laat dat dan de winstwijze van Joert. En laten we hopen dat er dan nog een 20 meter sprong komt. En we dan net terug Bobby Zwaagman. Die inmiddels de stok alweer steen heeft. Soepel lekker wezen. Bij de senioren dat Teddy Street om de zilveren pols nog even een extra dimensie krijgt. Dat er nog even een keer brutsen wordt. Hier eerst Liese van de Knaap. Bobby Zwaagman komt hier het beeld in springen. En ja, die springt er wel uit, maar die komt maar correct voor dat lintje van 18 meter. Dus Bobby Zwaagman verbetert het net. En kent toch waarom ze op een prachtig seniorendebuut. Want hij zit voort in de top 5. En dat is een prestatie. Absoluut. Sint-Tiet komt nog wel. Eerste Iers. En we heel dik voor dit Famke. Ik meteen de familie weer even opzieken. En dit heel trots wijzen kennen van Tredde Prieske op dit FK. Tolen weer. Al die namen in de gaten, beste meesten. Liese van der Knaap. Abeluk Stedenhouder. PS 1669, ja, daar hebben we duidelijk wat bij, maar dat is ik net compleet onmogelijk. Dat alles mooi zit en het lukt. En hij komt Bob in. Maar het is een bloedtuin van deze Abeluk Stedenhouder. Centimeter zo'n het worden. Dat moet duidelijk wezen. In actie komen, daarom zullen we dus Hannes Skarion. Maar tevens nee, Beeld wij informatie krijgen en dat wordt natuurlijk al bevestigd wat wij niet correct al vermoeden. Maar Theos Hopma had besloten dat hij net meer in actie komt. Ja, het is spietig hoe graag ik wil. Het lief wil net meer. Ik denk een heel verstandig besluit. Ja. Maar daarmee komt er wel een eind aan de FK-serie van al die heren van Theos Hopma. Steende ovatie. Ja, deze man verdient het respect, ja. Een enorme meerwaarde had hij West-Oranje voor het lepen. Het FK van 2011 wist er hier te winnen. Nederlands kampioen, weer juniorenkampioen. En nou dus zien allerlaatste FK wordt hij blesseerd verleden maand. Ja, wat toch een mooie herenlijst. Hem keert niks aan. Het zijn titels pakt. Maar ja, de keepers doen het niks voor. En hij dus nou zijn sprong. Ja, die hebben zucht van Tirza Bosma. Nog altijd in de race van zelfs hier bij de Famkes. Zit er nou meer in? Nee, er zit net meer in. En dan is daar dus de eerste Friese kampioen bekend. Want Bente Vlas is hoe dan ook nou al kampioen bij de Famkes. Ja, prachtig. Maar is nog in een race voor de Wikselprijs. Zeker. Ik heb vrij uitmeppen. Ja, die concentratie drukt nog wel het kopje. En dat is mooi. En de coach daar ongetwijfeld ik op wezen. We hebben een prachtige prijs. Zilveren pols voor de Famkes. En het gaat nou hut. Want deze man net verder springt als Wesse Broekstraat. Dan is daar echt de Friese kampioen bekend. Alles of niks voor Rutger Haanstra.
Hij had het in de vingers om oer die Santje 20. Dan moet er nog maar afwachten dat het genoeg is. Maar hij had het in de vingers. Ja, maar dat is toch eruit. het spektakel. We hebben een beetje op zitten te wachten natuurlijk in zijn finale. Dat baltje werd een paar keer verlooid wordt. Het bij de vrouwen is jongen. Maar we zouden het leuk vinden dat het even bij de jongens gebeurde. Krijgen we het op bestelling? Dat is de vraag. Laatste sprong van Rutger Aanstra. Kan hij er nou één keer alles uit persen, maar hij gaat briek, hij gaat uit koers. En dan zit het erop en dan is het Wisse Broekstra. Ja. Die Jirre in zijn eigen wezen, in zijn eigen club, de Friese jongenstitel pakt. Dat er een groot talent weer, dat wisten we wel. Maar dat er hier de titel echt nog even ophelt, Ja, nou, fantastisch. dat is gewoon heel sterk. Ja, Het is ook de man van de tweede helft, hè? hier hebben we alles. Maar Hannes Creon kan die daar nog druk op voeren. Je komt wat verder. En weer een slipperke. Ja. Wat En is dat- dat jongen toch maar die slipperkes? Dat weet ik. Alle keer. Alles stond goed, hè? De stok stond goed, insprong weer goed. Wat gebeurt je nou met Hannes in dat laatste slagje? Ja, Strekkers giet die polstok uit de punt in één keer toch wat rapper dan die lepers verwacht hij. Dus daar nog 2 kandidaten voor de zilveren pols. Bente Vlas. Zo! Bente Vlas. Haha! Jongens! Onvoorstelbaar. Die gaat je voor de haatprijs. Ai, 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 ai. Fries kampioen bij de Famkes wie al. Ja, Maar die gaat je voor de haatprijs. Wat een sprong. Dender je over de 50 meter heen als wie die linnen er net. ja, nee, dik Oh, PR, dik PR. dit wil we nog een keer sterk. Ze staat haast stil. Ze klimt maar terug, ze klimt maar terug. Rjocht, sjurren even hoe ze haar eruit zwiept. Oh, jongen. Jongen. Sjurren zo. 15 meter 36. Zo. Dat binnen ons dan niet tellen. Oh. Ja, mooi moment. Maar hij de man. Geniet er even van. Ja, pakken. natuurlijk. Spektakel, ja. Dit is mooi, hè? Jongens. Wisse Broekstra, let we net vierde. Fries kampioen bij de jongens. Kan die afstand nog wat opkleuren? Nee, verder gaat er net. Maar de titel die bloedt voor zijn vereniging hier in Weensum. Wisse Broekstra, jongenskampioen. Ja, hij bent de vlas. Nou, dan hebben we een heerlijke slotfase, jongens. Ja. Zometeen natuurlijk de absolute ontknoping om de strijd om de zilveren pols. Nat Bronsma die de polstok geconcentreerd zet. En ik ben de vrouwje. En ik ben Want de er vrouw. zit een Famke bovenop. Ja, Er zijn nog 3 vrouwen die daarop onvallen kennen, maar doe het maar even. en dat zou de eerste keer wijzen in de geschiedenis, hè? Als dat gebeurt, want die is nog vrij jong. Dit is de 4e kampioenschap van de Famkes. Ja, officieel wel, officieus, hebben wij al vaker gezien dat bijvoorbeeld een Anne-Jet Leijenaar als Famke vierste weer van alle keer. Alleen nog, toen bestuurde nog geen Famkes was. Precies, toen weer die in groep. Toen is ze 14-15 hier, toen sprongen ze al die vrouwen eruit. Ja, Zij wonnen toen zelfs 3 keer op Riegen en eigenlijk hier zij dus de eerste vrouw wijzen met die wikselprijs. Ja. Maar die bestier nog net toen. precies. Dat is wat letter op gang komt. Maar deze jonge dame, Sigrid Boekma, is nog zo jong, die kende wel een mooi rietje van meidje. Ja, Nou, dan weet je het. 15-36, daar mag je dan nog heen. ja, stabloeiend werk kon je En? ze kennen, hè? De hele klusje klaar, dat je de leiding gewoon om hebben de vrouwen. En dan weet je hoe de 15-36. Maar dat zou ik moeten, hè? Dat is Fries vrouwen. Daar komt ze aan, daar komt ze aan. Gaat dit verder? Nee. Spectaculair, jongens. Wat gebeurt hier? Attentie voor deze man. De titelverdediger, laten we het net vergeten. Nart Bronsma, 20 meter 22 vliegen hier. Daar pakte hij door de titel mee. Nog altijd geen 20 meter sprong noteert hier. Dat doet er volgens mij 12 vingers in de noos. Maar doet er het joert. Doet er het in de allerlaatste sprong in de finale. Het zou de kampioen sieren had er het opred. Maar hij had maar niet een kans. Ja. En het klinkt zo makkelijk. Ja, Maar wat je het weet, ik moet even 20 meter springen, dan wordt vaak net. Nee, precies. Want je denkt ik steeds, hij giet het wel dwan. Maar ja, het is nou wel één kans. Het moet nou gebeuren.
En je is daar heel ontspannen toch iets van Galema achter staan. Ja. Maar ja, die hoeft het ik net het wel, hè. Die weet ik hoe lastig het Die is. had zijn dij. Alles moet wel kloppen met 20 meter. Die denkt nog in een sprongje, dan weet ik het. Ja. Ja, dan komen we bij iets van de emoties door, hè. Maar het zo inderdaad. Maar laatste finale sprong van Nart Bronsma. Alles of niks. Kan hij nog Fries kampioen worden? Ja, nee, dat kan net. Jongen, dan hebben we hier een daverende verrassing. Isbrand Galema pakt hier de Friese titel. Hij wiert al eens een keer als junior. En daarna komt de Riege met zijn broer Arne. Die flikt het al 2 keer. En nou dus Isbrand Galema. Die hanteert een auto. Want ik denk in de strijd gewoon bij de junior. Nee, die kunnen we terugkrassen. Ja. Hij gaat breek. Het gaat nou hut in de finale. Jan Terenauta neemt genoegen met brons. Hij zit wel matten, want hij kan net verder. Daar nog 1 kandidaat voor het goud. Die Freek Kramer hiet. Die mat dan verder als Witsenauta. En dan Hakke Dijkstra. Kan die 15 meter omvallen? Nee, bij lange nee net, hè? Nee, alweer een trokrost. Goh, Bente Vlas. Ja, wat kan gebeuren? Ja, maar eigenlijk klopt het dik wel weer. En er wordt gewoon net goed weer bij de vrouw. Dan is het mooi dat de Famke het doet. Nart Bronsma eindigt op 18-21. Ja, dat docht op verder echt net zo volle metaal. Maar dat mij we toch wel een hele dikke verrassing nemen. Hè? Isbrand Galema. Hij stiert te zweven op de batten. Zo me niks verbaasd dat er nou ook nog een 20 meter uit pers mij uitsprong. Ja, ik achter Martijn staat. Nou, laten we het hopen. Ik bedoel, druk je erop. We hebben fantastische, spannende wedstrijdjes met de senioren. Maar kwalitatief, als ik weer omga met naar 2008. Hè? Ja. Ja. Dus dan is er ten opzichte van de laatste jaren, je het net 4, je hebt zo eerlijk met wijze. We zitten weer onder de 20 meter op dit stuit. Ik net vergeten. Er is nou echt nog steeds kans voor een junior. Ja, zeker weten. Als Freek Kramer om verder te slepen. Klopt. Ja. En die stiert echt leer. Klopt. Dus Isbrand kan dadelijk wel juichen. Nee. Maar zolang het Freek Kramer net lept had, precies. Ik me nog even rustig. En die zit er nog even op te peppen, hè, van de orkest. En dan was het er heel gezellig. De gebroeders, de twalling. Nou in omgekeerde volgorde, want het wie Arne Galema die hier al 2 keer Fries kampioen waard. En nou staat er in voor te grijnzen. Isbrand Galema. In elk geval Fries kampioen, maar zit er nog meer in? Isbrand Galema, kan hij de titel glansjaan? Kan hij de titel nog wat meer glansjaan? Hij pakt helemaal de top. Ja. Hij maakt er een keurige sprong van. Ja. Fries kampioen in het Sabisa. Super, hè? Prachtig. Maar hij moet nog even wachten als hij echt dus over een pols had. Ja. En wel heel erg schande, hè, dat hij toch heel erg scheef is. Want ja, giet dit terug en dat giet het net, maar dan zit hij heel leeg in de 20 meter, hè? Ja. Maar goed, het is goed genoeg. En het zal Isbrand te zwaar wijzen. Jongetje 84. Is gewoon genoeg op dit stuit. Sowieso voor de seniorentitel en waar wit voor de zilveren pols. Wordt er nog meer historisch kreun? Freek Kramer, kan die Shellen wat hij het hele seizoen al Shellen? Nee, dat kan er net. Dat kan er absoluut net. En dan hebben we nog een daverende verrassing. Ja. Witsenauta debuteert bij de junioren met de nationale titel. Vliegen hier bij de jongens, die hij de favoriet. Ja. Water geen kampioen. En die keer helpt er een keer in bij de junior. Ja, en dit is de laatste vrouw die nog wat dwaan kan onder supermatie van Bente Vlas. Anneke Broersma. Zij kent het. Zij had het vaker dingen. Komt het eruit. Anneke Broersma. Dan maakt de hele stok uitklommen worden en dat slag het net. Nee. En dan is zij wel Fries kampioen. Nee, Sigrid Bokma wordt kampioen bij de vrouwen. Maar Bente Vlas van de Famkes pakt daar de wikselprijs. Ho. Dan gaat het alle hier op een kop in deze finale hier in Weesum. Die bijzonder spannend wie, omdat er toch nog mooie wisselingen wien. Omdat er grote favorieten sneuvelden. En omdat er heel onverwachte mensen het haar beste dag hier heen.
pieken op het juiste moment. Want wij hebben steeds door de zilveren pols, de strijd bij de senioren. Maar bij de vrouwen springen ze om de glazen lijpster. Zo is het dan. Er zit zelfs een stekker onder de kist. Ja. Op een jachtje letten, prachtig ingraveerd. Precies. Hele varske prijs, want hij werd Joert pas voor de tweede keer uitdrukt. Ja. De naam van Marit van der Wal staat erin, de naam van Klaskenauta staat erin. Daar komt nou de naam bij van Bente Vlas. Ja, Bente Vlas van de Famkes. Ja. Die is het. Maar deze man. Goh. Ja, zo'n hartstikke hè? Ja, nee. Maar deze man, hij had de titel al, hij mij nog een keer. Ja. Ja, slow hand clapping, heerlijk. Lekker Dit zou ambiance. wat te mooi wezen als 10 nou nog zilveren polspak. Daar heb je ook niks van. En nogmaals, hij heeft ze nog sparren hè, met die afstand. Maar dat is zijde, hij is gewoon de Frieske juniorenkampioen. Ah, daar gaat het. Wat een Nou. feest, jongens. Hey. Onvoorstelbaar. Ja, mooie sport. Een sterke kampioen, maar het is een beer van een kerel. Ja. Maar hij zwaarde dieren, mij bent de Vlas denk ik. Maar ik maar iets van de drama voor heel verrassende uitslagen. Absoluut. Een soort mensen in de mist in de poeltjes. Ik zelf ook, eerlijk gezegd. Nee, ik is alle vier goed, dat wel, maar prachtig FK, jongens. Soort meisken, mooie strijd, mooie sport. Helaas, Ian Zwier, blessure, dat is toch een liefste schaduw op deze dag. Jelle Douwe de Vries. Maar verder, heel mooi FK. En ik denk zometeen dat... En dan rent al naar Jelve Seizen. We zullen muziekje het tempo er wat in te horen. Isbrand Galema wordt vriendelijk verzocht dat slokje water even terug te slokken. Ja. En hem even te melden bij uw eigen razende reporter Gerrit de Boer. Want is dit een verhaal? Het stokje neemt de roer vast in Twallingbroer. Uit heel onverwachte hoeken. En Gerrit de Boer stiert klaar met de nieuwe winnaar van de Zilveren Pols, Isbrand Galema. Isbrand Galema, ja, het had altijd een dreigende man geweest. Het had altijd een man geweest die het kampioenschap winnen koer. Maar het wordt natuurlijk zo stadig om wel tijd uit 33 binnen. Maar Isbrand, hij is binnen van Hette. Hij is hartstikke binnen, ja. Dus, Hoe verrassend is het voor die cel? nou ja, altijd hè, want Jontje de doorzien het op slot. Nou, dat is wat ze juist voor ons. Ze zijn waarom springen we net gewoon in de finale, pikken Jontje meter. Kan iedereen nog winnen, spannende finale. Nou, op bestelling. Ja, we hebben die hele 4 assen net zien, maar wij zijn net een men verveeld van het bleurspan. Ja, een soort mensen gaan brieken. Zelfs 2 keer als 20 meter een heel lang scheef. Dus ja, nou ja, ik vind het al heel best. Ik zal je vertellen, ik zei die laatste sprong en ik dacht van, goh, als er nog recht loopt, want daar zit nog niet een hoop de dreiging in. Dat hij die 20 meter sprong haast werken. Ja, zeker. 2 keer zie ik heel hoog in de stok. Dan, ja, maar je moet teruggaan. En ja, ik wilde er nog een keer vergeten. Ik dacht, nou, pak 20 meter. Dan, nou, even, ja, wat moet je? Je bent al Fries kampioen, dus het is ook altijd goed. Dan springst hij in 84. Denk dan ik van dat ik mij zien komen of dan nog heel dan net. Nou, dan wist dat is de eerste sties. En dat is altijd de beste plak. Dan moet je ook net waan. Maar ik hier wel steeds in achterhollen. Had ze er ook in muk kleer van wijzen. Nou, dat is juist aan de laatste sprong met wie ik. Voor mij ben ik 2 keer het eerste geweest. Net een gigantisch 4 afstand, maar wel 2 keer 4 is iedereen. 2 keer in broer, no do, dat mag toch machtig zijn. Dit is echt, ja, nou ren ik langs het houten botje en dan stinker ik al bij de man. Is de carrière dan compleet? Nou, ja, zeker. Nou, was er net op hoor. Nee, zolang het je het leuk vindt en het is hartstikke mooi, moet je gewoon lekker trol hebben. Maar ja, de druk is er een beetje aan, nou voor het FK, ja. Dus ja, ik heb er nou niks meer te zeggen, ik wil erheen. We gaan een feest vieren. Machtig mooi man, van Hette. Dankjewel. Een hele bliede kampioen van Cels, Isbrand Galema. Hij zwaarde hier voor een daverende verrassing. Let het hele peloton achter hem met degelijke sprongen. Hij zei dat ik ter jochte. Ik had gewoon de 2 eerste sprongen deel set. Dan had er gelijk aan. Isbrand Galema in je naar het Bronsma pak je het zilver. Nou, dat zullen net volle sissen. Die kwam hier alleen maar van goud. En Hannes Carion op het tweede plakje. Davis Hopman neemt aanskiën met een blessure toch nog een 4e plak. Ja, een prestatie op zich, hè, maar zijn blessure nog zijn afstand deel zetten. En Bobby Zwaagman die kan
gewoon waarom zijn op een prima FK als debutant topklosser. Gewoon direct in de top 5. Ja, dan hebben we toch een richtje jongen met afstand die op papier misschien net zo hele vier liekje. Maar een wedstrijd die tot en met de laatste sprong bloedstollend spannend bleef. Ja, en dat maakt het sport prachtig, hè? Wilst wij zorgen dat de volgende Friese kampioen zich alweer meldt. Wie Gerrit de Boer stiet de kampioen bij de jongens Wisse Broekstra. Ja, misschien wel de kampioen die week een beetje verwachten hier net in het begin van het seizoen. Want toen weer Rutger Haanstra echt de baas. Maar daarna wie het Wisse Broekstra wat de klok sloeg. En de titel is binnen Wisse. Hier is het een beetje verwachten. Ja, er zijn 2 jongens die het buis kunnen winnen. Dat ik en Rutger. Ja, en dit kans groot dat je hem winnen kunnen. Nou ja, en dan als je weet dat je 4 springen. En dan ben je toch. Maar dan springt Sontje 27. Nou, dan ben je natuurlijk nog lang net Wis. Nee, ja, je wordt wel vierde. Je maakt weer van je wel tevreden, maar dit is de afstand. Waarom? Nou ja, die een mooie sprong. En ja, hier wel meer kunnen inzetten, Joet. Maar ja, als je maar zo'n Fries kampioen wordt, dan ben je toch wel blij, hè? Ja, maar ja, je zit natuurlijk wel iedere keer met dat gevoel in. Ja, Rutger ken je, hoe heen? Ja, dat hij kent, maar dat kan altijd. Dus ja, ik heb er net echt brood met nooit af. Die eerste Friese titel, hoe viel het? Ja, heerlijk. Ja. Hij is binnen, hij weer een beetje verwacht, maar het hart van het er mij succes en op naar meer. Want meestal verwacht je een hulprotte van de ene tak om. Nou ja, dat is een mooie wijze dat ik me nog win. Sorry, heel bedankt. Ja, doei. Wisse Broekstra, een van de talenten. Ja, en de ene Frieske trui maakt het plak voor de tweede Frieske trui. En net Samarien, we hadden Oer Bente Vlas bij de Famkes. En die wint net alleen nog de Frieske titel bij de Famkes. Die wordt overal winnaar van de vrouwje van de Wikselprijs. Wat een sensatie. Zij zit klaar bij Gerrit de Boer. Ja, want die glazen lepster, dat komt er dan bij. Want sinds 3 jaar hebben we die. We hier al de zilveren pols bij de Mali. Maar de glazen lepster is sinds 3 jaar bijkomt voor de 4e avond van de dag. Nou, laten we net toch maar even maar beginnen, Bente Vlas. Toen wist ik gewoon een glazen lepster als Famke. Ja, echt totaal onverwachts. Maar ik hier helemaal net bij nooit dat ik nog erbij kwam. Maar ja, hartstikke mooi. De titel, hier staat wel een beetje op rekenen. Nou, ik had er wel nooit gedacht, maar wist iedereen kan winnen. En iedereen zei steeds Jimmy van ja, Dogi's win. Maar dat kerst nog helemaal net van tevoren sissen. Dus, Je moet het altijd maar weer even doen. En hoe spannend is dat voor al het publiek? ja, het is super spannend. En vooral als iedereen de druk er heel erg op laat, dan moest het ik nog bewijzen. En dat is wel even een ding nog, dat nog moet. En hoe viel dat dan? Wat ik zeg, die gaan, ik denk van ergens in de polskast in de gaten, dit wordt hem. Ja, ik hier op een gegeven moment dacht ik ging net scheef en ik ging altijd scheef. En nu ging ik gewoon precies rug toe en nou dacht ik dit is hem. Een mooie dubbele titel. Fries kampioen en een glazen lepster. Dat wordt een feestje. Ja, zeker. En hoe is het vieren, wist het al? Nee, weet ik nog net, maar dat komt al joh. Ja, en de rest, wij rekenen op die in de toekomst. Deze dijk en voor die net meer stikken van het. Dankjewel. Ja, prachtige titel. En van de ene Frieske trui gaan we weer naar een Frieske trui. Dat is een dame die in Verliezen zelf de keuze flikte om als Famke de vrouwje eruit te springen. Het is nou eens om, want krijgt bij de vrouwje is wel de Frieske trui de zilveren prijs voor Sigrid Bokma. Maar de wikselprijs, die rent ze mis. Ja, Sigrid Bokma, ze is Fries kampioen. Sigrid, hoe is het hier? Ja, natuurlijk wel super blij. Het is eigenlijk het viel tot hetzelfde als vorig jaar. Toen ik naar Krek uitsprong. Maar ja, nou heb ik de Friese titel wel en vorig jaar net. Dus, En ja, het moest even van 4 komen. Het kwam uit de laatste sprong. Wat dacht ik van, nou ja, goed, hoe spannend is dat? Dat is dan nog die sprong eruit persen maar. ja, en de voorronde ging net helemaal hoe ik het woe, inderdaad. Ja, de eerste sprong liep ik mis en toen steeds scheef en zo. Nou, toen de eerste finale sprong ik viel me vol rustiger. En nou, toen wie ik er al voorbij en toen die laatste, ik nog wel heel graag voorbij ben. Maar ja, dat doen krijg ik wat te scheef. Dus zei ik viel niet meer wat rustiger. Leidt de druk van het favorietwezen dan toch op die? Nou, de eerste sprong lukte het net. Dus toen moest het, in die tweede sprong moest ik finale halen. Nou, in principe is trekje achter natuurlijk best wel makkelijk te doen. En ik dacht, ik doe het gelukkig wel makkelijk. Maar ja, dan wist dat na 2 sprongen om 14:30. En ja, ik weet net, dat viel dan wel. Toen viel ik me gewoon wat rustiger, want ja,
Nou, dan begint nog aan een mooi ritje. We kampioen bij de Famkes, nou kampioen bij de vrouwen. Hartstikke, dat is natuurlijk een mooie ontwikkeling. Ja, tuurlijk. Ja, alleen ja, de glazen die heb ik nog steeds net. Dus dat is het volgende doel dan. Hoe sneu is dat nou om die glazen die hebt net te winnen? Nou ja, Bent het terecht doen natuurlijk. Ze had een prachtige sprong. En ja, op NFM zat toen zegt je sprong zelf bij de vrouwen. Dus dat vond ik toen ik super. En nou ben ik degene die eruit sprong met. Maar ja. Maar toch alle reden van feest. Ja, tuurlijk. Ja. Sigrid van Hetten. Ja, dankjewel. Aldus Sigrid Bokma. Ja, dan win je de Friese titel, maar dan krijg je de haardprijs net. Het is meer leppers oerkaam in het verliezen. En we missen er eigenlijk nog maar één. En dat is die junior die als debutant zijn broer voorbij gaat. En de grote favoriet Freek Kramer achter hem lid. En dat is Wietse Nauta. Met 19.02 na PR pakt hij de Friese juniorentitel. Ja, ik denk dat ook hier dat er van alle kampioenen nieuw een van de meest glunderen die in die jongen is Wietse Nauta, denk ik. Want Wietse, dit weer voor u is misschien wel de grootste verrassing van de dag. Voor jij, hè? Van mij, hè. Echt, ik denk precies hetzelfde. Eerste junior, beginnen gewoon los in, maar je weet niet wat je doet. Het gebeurt. Schrokst ervan in de pols, dat is toch van verdorie, dat komt. Nou, ik heb dit seizoen wel een paar goede sprongen gehad, maar ik heb dit seizoen net zo heeg zijn. Dan schrik je wel wat, dan kom je del en dan als je het scoort wat Jontje mee, dan geweldig. Nu daar kon ik me steken nog. De commentatoren zijn van wat een machtig mooie sprong, geweldig persoonlijk record. Och, maar Jontje, doe hier is nog wel een slag meidje kennen. Hier is datzelfde gevoel, ik? Klopt, hier ken, maar zit je zo heeg en het zou vaak net zo heeg zijn, maar. Dus dan ga je er ooit bij nadenken of het zelf valt groeit of zo. Ik dacht nee, ik gooi me eruit. Maar iedereen die me feliciteert, ja, hier nog een slagje bij kennen, hè? Hier zelfs de zilveren pols winnen kennen. Hier ken, ja. Maar ja, dit maakt gewoon geweldig veel. Echt geweldig, zeker. Net te beschrijven. Ja. Wietse, ik kan je alleen maar van harte feliciteren met de titel en dat gezeur hoe die sprong dat het meer was hier, dat laten we nog voor de achter. Daarom, zo vind ik het ook. Bedankt. Ja, dank je wel. Een prachtige, verrassende kampioen. En alle kampioenen krijgen nou de ere die het haar tak komt. Zij mij haar melden hier in het Zandberg voor de prijsuitreiking. Maar wij zullen in de tussentijd, zolang ze daar nog net binnen, nog even bijpraten. Want bij Gerrit de Boer, daar staat Teuwens Hopma. Ja, ik vind dat we daar natuurlijk net om voorbij gaan kennen. Teuwens Hopma, de man met Friese titel, met Nederlandse titel. De man die het jarenlang in je kleurenjoen had aan het vierleppen. En dit seizoen eigenlijk een heel mooi seizoen trouw maakt. Het zo'n wedstrijd won haar uit de holle dag. En ja, zich verheugt hier op die laatste wedstrijd vanzelf om in glans afscheid te nemen. En tevens dan komt die blessure, dan is het eigenlijk een rotdij. Ja, weet ik niet dat het een rotdij was. Ik wist van tevoren dat het zou ongeveer in is zoeken. Maar ja, ik heb mijn best nog even verdiend. Ik heb een beetje hoop nog, ouder dan 2 dagen kregen. Het herstel, nou ja, wie er een beetje. Maar nou, ik viel eigenlijk naar de eerste sprong al dat het klaar weer. En ja, ik heb de pech dat aan de ene kant geluk dat die eerste sprong nog zo goed ging naar de finale hellen. Maar aan de andere kant had hij net genoeg van de overwinning. Nee, maar goed, ik zeg die na die eerste sprong en ik zie het even een jongen die op de bank. En nou ja, toen hier stond ik wel in de gaten. Dat wordt natuurlijk net meer mij strijden voor de ereplak. Nee, nou ja, ik hier van de morgen nog in de holle, zolang alles onder de 20 meter bloedt, dan zou ik mijn soort geluk het nog heel kennen. Maar ja, het ziet er wat dat betreft gewoon net in Joert. Laten we net weer verder 1 miljoen de dag van Joert. Het wie die laatste dag, de best hier op het bad al huldigen. Hoe zorgt op deze carrière waarom? Nou ja, ik heb in principe alle wedstrijden gewonnen die er winnen. Ik heb genoten ervan. Er binnen Peringen, ja, die ik nog steeds hoop je te hellen. Dat is 21 meter. Maar ja, die wordt wel lietsen, want ik moet niet eerst mijn plaats wat denken aan. Maar ja, ik heb mijn soort plezier altijd aan het springen geweest. Maar laatst hier een soort blessures aan, nou dus weer. Ik heb ervan genoten en Joert ik weer. Dus ja, aan de ene kant teleurgesteld, Joert, maar aan de andere kant, ik heb weer genoten van de dag en hoe het gaat. Dus ja, hoe zoeken we weer om? Ja, ik denk dat ik eruit helle heb wat erin zit.
Ja, en vaak binnen een hulpprogramma die hier graag winnen willen, was het ook winnen. Maar de Nederlandse en de Friese titel, de stiert gewoon. Ja, klopt. Nou ja, en hij staat zo schitterend mooi lijst hier. Nou, het zie je een keer winnen in de competitie van 18. Constant door de 20 meter. PR, klassementsrecord. Ja, mooi. Bart Helmholt wordt 22, door die 21 is krek net slagen. Maar wij willen die vooral uit naam van alle jongens hier en alle publiek. Dankzij ze voor een geweldige carrière en wat geweldig vind ik genoot. Ja, dank u wel. Tevens Hopma weer dat. En hopelijk komt er nog een stukje om het seizoen voor hem en helpt er het NK nog. Ja, hier is hij in de meeste te glunderen. Want hier worden de haatprijzen Utrecht. Wisse Broekstra van Tjemerum, lid van de afdeling Weesum, pakt de titel bij de jongens. En dan komt de welgemeende hoorn van de heer Dik. Maak je een applaus voor Wisse Broekstra. Fantastisch. Gaan we naar de kampioen bij de Famkes. Want daar wist zij te winnen met een nijpersoonlijk record en de eerste afstand van 15 meter 36, Bente Vlas. De stietse, ja. En zij zorgt echt wel voor een verrassing, ja, Bente Vlas. Draait een knap seizoen, maar om hier voor de Wikselprijs echt nog binnen te slepen, dat zal ik haar verrassen. Burgemeester Hajo, apotheker, rekt de prijzen uit. Waar zit er Anna Marta van mij, de medailles. En natuurlijk een stevige handdruk van de heer Diep. Jo, had een applaus, Bente Vlas. Nou, we hebben tempo 3. We beginnen naar die kerstwedstrijd juniorenkampioen. Maar Jontje 02, ik heb persoonlijk record, wist hij hier te winnen en te verrassen, Wietse Nauta. Ja, en hier is die in de glunderen, die glundert de hele nacht nog. Maar dit is misschien wel de grootste verrassing. Eerste is junior. Dus hij kan nog wel veel keer winnen. Winst hij Vliene hier de favoriet weer bij de jongens. En toen de titel misran, wie hij nou de outsider bij de junioren en pakt hij voor dadelijk die Frieske titel. Ik nog maar een persoonlijk record en dat heet pieken op het juiste moment. Wietse Nauta. En natuurlijk de handen. Ja, nog een applaus, Wietse Nauta. Dan gaan we naar de vrouwen. In het eerste vrouw is hier wit zij te winnen. Maar 4 meter 94, Sigrid Bokma. Ja. Sigrid Bokma pakt de titel. Vliene Iers ziet zij zelf nog bij de Famkes. Nou als eerste hier bij de vrouwen. En dan winnen je wel. Maar de eerste afstand bij de vrouwen, die wie voor Bente Vlas naar Jonkenaar. Toch wel een hele mooie prijs. Ja, van Sigrid Bokma die een knap seizoen bekroont bij de Frieske titel. En ze is nog jong vanzelf. Zij kan nog jaren mee. Dus daar hopen we nog een hele grote willen van te hebben. Jou had een applaus, Sigrid Bokma. Last but not least, hij wist uiteindelijk toch te winnen. Bij de senioren wint hij met Jontje 84, Isbrand Galema. En misschien is dit wel de blijdste man hier op het hele terrein. Want waar je dit tocht, dat er een Galema op het podium komt koer, ja, dat wisten we wel van Arne hier. Maar dan wie het meestal zijn broer. En nou, uit de underdog-positie is het Isbrand Galema die hier met de 2 eerste afstanden van de dij ter jochte de Frieske titel arresteert. De mooiste prijs voor een Frieske lepper. Zo galant die jongen. En natuurlijk de handdruk van de heer Dik. Daarbij komt natuurlijk voor Isbrand Galema omdat hij de eerste sprong maken heeft van deze dag bij de Malje. Maar een Jontje meter 84 is de zilveren pols is voor Isbrand Galema. En het doel is dat we hier ook die zilveren pols. Ja. Shit, dat komt er al. Ja, Fries kampioen en de haatprijs voor de 4e sprong van de dij. Daar is er.
Dat is waar het allegear om gaat. Als je dat ziet kennen als lepper, dan kun je zeggen, ik ga een fantastische carrière aan. Maar dan hebben we natuurlijk ik nog die wisselprijs voor de eerste vrouwensprong. De glazen lepster. En die giet dit hier dus naar Famke, naar Bente Vlas, 1536. De glazen lepster. De heer apotheker Sylvie op Bente Utrecht. Dat komt er aan. En daar is de wisselprijs voor de vrouwen. De glazen lepster. Prachtig graveerd. Voor het derde hier wordt hij nou Utrecht. En die gaat bijna heeg naar Bente Vlas.